أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Met betrekking tot het leven en karakter van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werden zijn nederigheid en zachtmoedigheid besproken. Ik zal dat vandaag ook doen. Wat was de norm van de nederigheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam? Hij zou dit illustreren met kleine voorbeelden. Yahya bin Abi Kathir vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: ik eet zoals een dienaar eet en ik zit zoals een dienaar zit. Want ook ik ben slechts een dienaar. Met andere woorden, de arrogantie, zelfingenomenheid en ijdel vertoon van leiders en heersers zijn niet in mij aanwezig. In een andere overlevering vertelt Hazrat Anas dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een kameel had, genaamd Adba. En ze was zo snel dat geen enkele andere kameel haar kon inhalen. Een Bedouin kwam aanrijden op een jonge kameel van hem en in de reis haalde zijn kameel Adba in. De moslims waren ontevreden over het feit dat Adba was achtergelaten en dat hij haar had ingehaald. Of zelfs als zijn kameel vooruit dreigde te lopen, had hij hem moeten tegenhouden, aangezien het de kameel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was die voorop liep. Als reactie op hun gedrag zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: het is het recht van Allah dat alles wat hij in deze wereld verheft, hij er ook voor zorgt dat het achteruit gaat. Er is daarom geen reden om boos te worden. Want dit is de handelswijze van Allah de Almachtige, waarbij er altijd hoogte- en dieppunten zijn. Gewone mensen zouden jaloers worden op zoiets. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had echter altijd het wezen van de Almachtige God voor ogen. Hij wilde slechts zijn superioriteit aan de wereld tonen. Met hoeveel nederigheid zei hij: waarom moet je hier boos over worden? Dit is niet nodig. Want dit toont slechts de superioriteit van Allah de Almachtige aan. Hazrat Umar radiyallahu anhu vertelt nog een voorbeeld van zijn nederigheid. Hij zegt: ik heb de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om toestemming gevraagd om de Umrah te verrichten. Hij gaf me vriendelijk toestemming en zei: o mijn broeder, vergeet me niet in je gebeden. Hazrat Umar zegt: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft zulke woorden uitgesproken, dat zelfs als ik de hele wereld in ruil voor hen had gekregen, het zou me niet zoveel geluk hebben gebracht. Allah de Almachtige heeft het noodzakelijk gemaakt om zegeningen te sturen, de te sturen over de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En hij heeft het ook tot een essentieel middel gemaakt voor het aanvaarden van gebeden. Toch was zijn nederigheid zo groot dat hij een van zijn volgelingen vroeg om voor hem te bidden. Evenzo schaamde hij zich er niet voor om welke taak dan ook uit te voeren. Zelfs de kleinste taken voerde hij in zijn eentje uit, om het aan anderen te demonstreren en hen te onderwijzen.
Zo vertelt Hazrat Abu Sa'id Khudri in een overlevering. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam liep langs een jongen die een geit aan het villen was. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam schoof hem opzij en zei: neem even afstand, zodat ik je de juiste methode kan laten zien, want het lijkt mij dat u niet bedreven bent in het villen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam plaatste vervolgens zijn hand tussen de huid en het vlees en stak zijn hand naar binnen, totdat zijn hele arm, tot aan zijn schouder, niet meer zichtbaar was. Hij zei toen: zo moet het, jonge man, pel het op deze manier. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam deed al zijn werk en onderwees hem tegelijkertijd. Op dezelfde manier is er nog een andere overlevering waarmee wordt aangetoond hoe de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in alle nederigheid persoonlijk taken voor anderen zou uitvoeren. Het is overgeleverd door de dochter van Hazrat Khabab dat ze met een geit naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwam om gemolken te worden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bond de geit vast en molk haar zelf. Vervolgens zei hij tegen haar: breng me uw grote vat. Ze had al een container meegebracht, maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: nee, neem een groter vat mee dan dit. Dus bracht ze een groter vat mee. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam molkte de geit totdat die vol was. Vervolgens zei hij: drink er zelf van en geef er ook wat aan je buren. Zeker, het lijkt dat door de zegeningen van het gebed van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de melkproductie op buitengewone wijze toenam. Daarom droeg hij haar op om deze zegen ook met anderen te delen, omdat de geit 2 maal de gebruikelijke hoeveelheid melk produceerde. Er zijn ook voorbeelden van de nederigheid en het verheven morele karakter van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, wat betreft het begroeten van anderen en het zitten in groepen. Hazrat Anas bin Malik vertelt: wanneer iemand voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verscheen, zou hij hem de hand schudden en hij trok zijn hand niet terug, totdat de ander zelf eerst zijn hand terugtrok. Ook zou de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niet zijn gezegende gezicht van die persoon afwenden, totdat die persoon zich eerst zelf afwendde. En hij werd nooit op zo'n manier zittend gezien, dat zijn knieën voor zijn metgezel uitgestrekt waren. Een andere overlevering van Hazrat Abu Muthanna al-Amluki luidt als volgt: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, evenals de profeten voor hem, zouden met de steun van een staf wandelen en daarop steunen. Deze staf was niet bedoeld om ontzag in te boezemen of grootsheid te tonen. Het was veeleer een symbool van nederigheid en zachtmoedigheid voor Allah de Almachtige. En de nederigheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam overtrof die van alle anderen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam adviseerde mensen ook om nederig te zijn op een zeer wijze en diepzinnige manier. Ibn Hazm vertelt dat er ooit een conflict ontstond over trots en opschepperij tussen kameeleigenaren en geiteneigenaren. Elke groep schepte op over de andere. De kameeleigenaren, degenen die veel kamelen bezitten, zouden zeggen: wij zijn machtiger dan jullie en bezitten meer rijkdom en middelen. De geitenhouders beweerden op hun beurt dat ze superieur waren. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwam daar toevallig langs. Terwijl deze discussie en rivaliteit gaande was, zei hij: Mozes alayhi salam werd als profeet gezonden en hij hoedde geiten. David alayhi salam werd als profeet gezonden en hij hoedde geiten. En ook ik ben als profeet gezonden. En ik hoedde vroeger de geiten van mijn familie in Ajiyad. Zo gaf hij degenen die opschepten advies. En tegelijkertijd troostte hij degenen over wie superioriteit werd geclaimd en die met minachting werden bekeken omdat ze geiten hoedden. De plaats die door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd genoemd, Ajiyad, is een gebied nabij Safa in Mekka, ook bekend als Jihad.
Er was geen enkele vorm van trots te bespeuren bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij ontmoette zelfs de armen met nederigheid en troostte en eerde hen. Hazrat Anas bin Malik vertelt dat onder de Bedouinen, dat wil zeggen de dorpelingen, was er een man genaamd Zahir. Hij bracht vaak geschenken van het platteland mee voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Diverse voorwerpen die typerend zijn voor het dorpsleven. Telkens wanneer hij zich klaarmaakte om te vertrekken, stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem ook terug met ruime hoeveelheden proviand en goederen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zou zeggen: Zahir is onze vriend uit de woestijn. Dat wil zeggen, een dorpeling vriend. En wij zijn vrienden uit de stad. Op een dag was Zahir goederen aan het verkopen op de markt, toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam achter hem kwam en hem van achteren tegen zijn borst omhelsde. Hazrat Zahir kon niet zien wie het was, dus zei hij: wie is dit? Laat me gaan. Maar toen hij zich omdraaide en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam herkende, begon hij zijn rug liefdevol tegen de gezegende borst van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te drukken. Toen begon de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te zeggen: wie zal deze dienaar kopen? Hazrat Zahir antwoordde: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, dan zult u ontdekken dat ik een waardeloze koop ben. Wie zou mij willen kopen? Hierop zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: nee, in de ogen van Allah ben je niet waardeloos. Of hij zei: in de ogen van Allah ben je zeer kostbaar. Toen hij dit incident in een van zijn preken noemde, legde Hazrat Muslih Maud radiyallahu ta'ala anhu het als volgt uit. Een van de metgezellen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had een aangeboren afwijking, waardoor hij er buitengewoon onaantrekkelijk uitzag. Dat wil zeggen, hij was niet erg aantrekkelijk. En hij was bovendien buitengewoon arm. Zijn lichaam en kleren waren bedekt met stof. En in die toestand, doorweekt van het zweet, stond hij op de markt goederen te verkopen voor iemand. Die metgezel bezat echter iets van immense waarde in de ogen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had grote achting voor hem. Op dat moment, terwijl de metgezel zelf waarschijnlijk walging voelde over zijn eigen toestand, denkend dat hij doorweekt was van het zweet en bedekt met stof, benaderde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem van achteren. En op een speelse manier, zoals je met kinderen speelt, bedekte hij zijn ogen met zijn handen. De metgezel voelde aan de handen en besefte dat ze van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam waren, omdat het lichaam van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam geen of zeer weinig haar had en uitzonderlijk zacht was. Toen hij hem herkende, begon ook hij liefdevol zijn lichaam tegen het gezegende lichaam van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te wrijven, waardoor ook de kleding en het lichaam van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bevuild raakten. Maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vond dat helemaal niet erg. Toen legde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn hand op hem en zei: dit is mijn dienaar. Is er iemand die hem wil kopen? Hierop werd hij emotioneel en zei: o mijn geliefde meester, dit is een nutteloos en waardeloos ding. Wie zou hem kopen? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: nooit. In de ogen van Allah de Almachtige is hij van onschatbare waarde. De verheven morele waarden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, zijn nederigheid en zijn nobele karakter in de omgang met mensen en zijn knappe uiterlijk beschrijvend, heeft Hazrat Hassan bin Ali ooit gezegd: ik vroeg aan mijn oom van moederskant, Hind bin Abi Hala, over het gezegende gelaat van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En hij beschreef het uiterlijk van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zeer gedetailleerd. Ik wenste dat hij er iets van zou zeggen tegen mij. Hij vertelde dus dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een ontzagwekkend en prachtig uiterlijk had. Zijn gezegende gelaat zou stralen als de volle maan op de 14e nacht. Vervolgens vertelde hij de hele hadith in detail en beschreef alles. Hazrat Hassan zegt: enige tijd heb ik deze overlevering voor Hazrat Hussein verborgen gehouden. Dat wil zeggen, de informatie die hij van zijn oom had gekregen. Later heb ik het hem verteld.
maar ontdekte dat hij me op dit vlak al had overtroffen en had diezelfde vragen al eerder gesteld. और मुझसे पहले ही उनसे वो कुछ पूछ चुके हैं जो मैंने इनसे पूछा था. Ik heb trouwens ook vernomen dat hij aan zijn vader had gevraagd over het komen en gaan van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in huis en wat betreft zijn uiterlijk. En hij heeft geen enkel detail onbeantwoord gelaten. कोई बात भी बाकी नहीं छोड़ी. Hazrat Imam Hussein stelt: फरमाते हैं Ik vroeg aan mijn vader hoe de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn huis binnenkwam. के बारे में पूछा. De voorgaande gesprekken gingen over zijn leven daarbuiten, maar wat betreft de zaken binnen huis, toen hij Hazrat Ali ernaar vroeg, antwoordde hij: Wanneer de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn huis binnenging, verdeelde hij zijn tijd in 3 delen. Hij wijde een deel aan Allah de Almachtige, een deel voor zijn familie en een deel voor hemzelf. एक हिस्सा खुद अपने लिए. फिर Dan zou hij zijn persoonlijke deel nog verder verdelen tussen hemzelf en het volk. अपने और लोगों के दरमियान बांट लेते. Hiermee, via enkele uitgekozen metgezellen, bracht hij religieuze leerstellingen over aan het grote publiek en zou niets voor hen achterhouden. बचा न रखते. En gedurende zijn leven verdeelde hij zijn tijd voor de ummah als volgt. Terwijl hij toestemming verleende voor vergaderingen, zou hij de voorkeur geven aan mensen uit het volk, die uitmuntendheid en onderscheiding bezaten, en ze zouden worden gerangschikt naar wiens geloof het grootst was. एक हाजत होती, बाज को 2. Sommigen hadden 1 vraag, anderen 2 en weer anderen veel. Hij bleef zich bezighouden met het beantwoorden van hun vragen en het voldoen aan hun verzoeken. Hij betrok hen bij zaken die zowel henzelf als de gemeenschap zouden hervormen. En hij deelde hun dingen mee die voor hen nuttig waren en zei: Degenen onder u die aanwezig zijn, moeten deze zaken overbrengen aan degenen die afwezig zijn. En breng mij de behoeften over van hen die niet in staat zijn hun behoeften zelf kenbaar te maken. Want wie de nood van een persoon aan een heerser overbrengt, wanneer die persoon zelf niet in staat is dat te doen, Allah de Almachtige zal hun standvastigheid en vastberadenheid schenken op de dag des oordeels. Dit biedt dus ook een les voor ambtsdragers, die op diverse plaatsen worden benoemd. Ze moeten de behoeften van de mensen zeker aan de markes, het hoofdkwartier, overbrengen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd over dergelijke zaken gevraagd en hij accepteerde geen enkele andere getuigenis dan die van hen. Mensen kwamen naar hem toe als zoekers en ze gingen nooit met lege handen weg. Integendeel, zij vertrokken als gidsen voor anderen op weg naar rechtvaardigheid. Hazrat Imam Hussein zegt: Toen vroeg ik mijn vader naar het gedrag van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam buiten zijn huis. Wat zou hij in die tijd doen? Hij antwoordde: De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam sprak alleen als daar een goede reden voor was. Hij zou harmonie en innerlijke rust brengen onder zijn metgezellen en vervreemde hen nooit van zich. Hij eerde de gerespecteerde personen van elke stam en elk volk en zou hen aanstellen als leiders over het volk. Hij waarschuwde de mensen en zou voorzichtig blijven in hun nabijheid, maar zonder dat deze voorzichtigheid zijn vrolijkheid of goede karakter jegens hen zou beïnvloeden. Dat wil zeggen dat als hij zelfs anderen waarschuwde voor iemand, of voorzichtig was ten aanzien van een persoon, zijn uiterlijke gedrag en vriendelijkheid jegens die persoon zou niet veranderen. Hij bleef iedereen met vriendelijkheid en goede manieren behandelen, hoewel hij, waar nodig, voorzichtig te werk ging. Onder de mensen die men tegenkomt, kunnen zich ook verdachte personen bevinden. Hij waakte over zijn metgezellen en vroeg mensen naar de omstandigheden van anderen. Hij prees goede daden en hielp ze te versterken. En hij wees op kwade daden en brak hun invloed. Hij was in alle opzichten gematigd en vrij van tegenspraak. Hij werd nooit onachtzaam, opdat anderen niet onachtzaam of uitgeput zouden raken. Hij was op elke situatie voorbereid. Hij week nog af van wat juist was, nog overschreed hij de grenzen. Hij heeft precies gedaan wat hem toekwam. Onder de mensen waren degenen die het dichtst bij hem stonden de besten van hen. De meest uitmuntende in zijn ogen was degene die het meest oprecht en vriendelijk was, en degene met de hoogste rang in zijn nabijheid was degene die de meest sympathie en hulp aan anderen toonde.
Degene die dit het vaak zou doen, zou het dichtst bij hem zijn en hij zou hem mogen. Als het imam Hussein zegt, toen vroeg ik naar de bijeenkomsten van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij antwoordde, of hij nu zat of stond, hij bleef God gedenken. Wanneer hij zich bij een bijeenkomst voegde, ging hij zitten waar er maar plek was aan het einde van de bijeenkomst en hij gaf anderen de opdracht hetzelfde te doen. Hij gaf ieder die bij hem zat zijn recht, zozeer zelfs dat niemand het gevoel had dat iemand anders in zijn afwezigheid meer vereerd was dan hij. Wie dan ook met hem omging om een behoefte of kwestie te bespreken, hij bleef bij die persoon totdat die persoon zelf vertrok. Wie hem ook om iets vroeg, hij zou ze nooit terugsturen zonder dat hij iets terugkreeg, of in ieder geval een vriendelijk en beleefd antwoord kreeg. Als iemand om hulp kwam vragen, gaf hij hem iets. Of als hij hiertoe niet in staat was, zou hij hem met grote vriendelijkheid antwoorden. Zijn vriendelijkheid, vrijgevigheid en uitstekende karakter waren voor iedereen. Hij werd als een vader voor de mensen, en wat rechten betreft, waren allen gelijk in zijn ogen. Zijn bijeenkomsten waren bijeenkomsten van kennis, bescheidenheid, geduld en betrouwbaarheid. Er werd daar niet luid gesproken en heilige zaken werden niet onteerd en de zwakheden van anderen werden niet besproken. Iedereen was gelijk en ze zouden alleen worden gerangschikt op basis van hun mate van rechtvaardigheid. De zwakheden van anderen zouden in zijn bijeenkomsten nooit ter sprake komen. Tijdens zijn bijeenkomsten gedroegen de mensen zich nederig tegenover elkaar. Zij eerden de ouderen en toonden barmhartigheid aan de jongeren. Gaven voorrang aan mensen in nood en zorgden ook voor vreemden. Het was niet zo dat als er een onbekende kwam, hij zou genegeerd worden. Integendeel, er werd ook zorg aan hem besteed. De beloofde Messias Islam stelt, zij die zich volledig toewijden aan het behagen van God verlangen er niet naar dat hun een rang of leiderschap wordt toegekend. In plaats van dergelijke rangen geven ze de voorkeur aan geneugten van afzondering en eenzame aanbidding, maar God Almachtige dwingt hen naar de voorgrond en geeft ze de opdracht om de mensheid te helpen. Onze edele profeet sallallahu alaihi wasallam verbleef ook in een grot en wilde niet dat iemand van hem afwist. Maar uiteindelijk heeft Allah de Almachtige hem voortgebracht en heeft hem de taak toevertrouwd om de wereld te leiden. Duizenden dichters bezochten de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en schreven verzen ter ere van hem. Maar vervloekt is inderdaad het hart dat zich voorstelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zich zou verheugen door hun lofprijzing. Dat wil zeggen dat hij hierdoor blij werd. Hij beschouwde zulke lofbetuigingen als niets meer dan dode insecten. Ware lof is alleen die welke God vanuit de hemel verkondigt. Zulke mensen zijn volledig in beslag genomen door de liefde van God en hebben totaal geen behoefte aan de lof en bewondering van de wereld. Hun positie wordt zodanig dat God zelf lof zal uitspreken en hij verheft hen vanuit de hemel en vanaf zijn troon. De beloofde Messias Islam stelt verder. Een christen ging eens naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, die hem grote vriendelijkheid en gastvrijheid betoonde. De man had enorme honger en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf hem overvloedig te eten, tot hij helemaal verzadigd was. 'S Nachts gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem genadig zijn eigen deken. Toen de man in slaap viel, kreeg hij een hevige aanval van diarree en kon zich niet inhouden, waardoor hij zijn behoefte deed in de deken. De volgende ochtend dacht hij bij zichzelf dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam walging zou voelen bij het zien van zijn toestand. Uit schaamte vertrok hij stilletjes. Toen de mensen dit merkten, brachten ze de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op de hoogte dat de christelijke gast de deken met uitwerpselen had bezoedeld. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, breng het naar mij toe, zodat ik het kan reinigen. De mensen zeiden, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, waarom zou u zich daar druk om maken? Wij zijn aanwezig en kunnen het schoonmaken. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde echter, hij was mijn gast, daarom is het mijn plicht. Vervolgens vroeg hij om water en begon hij zelf de deken te wassen. Met de grootste nederigheid maakte hij het vuil schoon dat zijn gast had achtergelaten. Toen de christen ongeveer 2 mijl verder was gelopen, herinnerde hij zich dat hij zijn gouden kruisje op het bed was vergeten. Daarom keerde hij terug, om vervolgens te ontdekken dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam persoonlijk het vuil van de deken aan het wassen was. Overmand door wroeging, zei hij, als dit mij was overkomen, had ik het nooit zelf gewassen.
Als gevolg daarvan besefte de christen dat een persoon die zulke onbaatzuchtigheid en nederigheid bezit, ongetwijfeld door de Almachtige God moet zijn. Als gevolg hiervan bekeerde de christen zich tot de islam. De nederigheid en zachtmoedigheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werden ook tentoongesteld op het moment dat hij zijn eerste openbaring ontving. Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu schrijft het incident in de grot van Hira als volgt. De allereerste openbaring daalde neer in de grot van Hira. Toen Gabriel voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verscheen en zei: lees. Als antwoord zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: ik weet niet hoe ik moet lezen. Hiermee bedoelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat een dergelijke last niet op hem gelegd zou moeten worden. Dit betekende niet dat er een boek voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd geplaatst waarvan hij niet kon lezen. Eerder, wat Gabriel ook maar overbracht, was om mondeling herhaald te worden door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En dat was iets waartoe hij zeker in staat was. Toch toonde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nederigheid. Omdat Allah de Almachtige hem echter specifiek voor deze taak had uitgekozen, droeg Gabriel hem herhaaldelijk op te lezen. Ten slotte, na het derde bevel, reciteerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Zo leerde Gabriel hem de verzen Iqra' bismi rabbika alladhi khalaq. In een ander geval, met betrekking tot hetzelfde incident, schrijft Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu in Tafsir Kabir, terwijl hij Suratul Kawthar uitlegt. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de openbaring ontving, toonde hij een buitengewone nederigheid. We constateren dat als gewone mensen een openbaring ontvangen of een droom zien, ze haastig naar anderen rennen en verkondigen: ik heb die en die openbaring ontvangen, of ik heb die en die droom gehad. Maar toen Gabriel naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwam en zei: lees, antwoordde hij: ik kan niet lezen. Hij herhaalde dit 3 keer. Maar toen hij besefte dat Allah de Almachtige hierop aandrong, gehoorzaamde hij het bevel. Hij gehoorzaamde het inderdaad met zoveel moed dat hij, in tegenstelling tot Mozes salam, niet zei: mijn Heer, stel voor mij een helper aan. Hij droeg de hele last echter alleen. En hij heeft niet gevraagd om een metgezel die hem zou helpen. Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu verklaart verder: een ander voorbeeld van zijn nederigheid is dat op een dag een man uit de Ansar ziek werd. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ging hem bezoeken. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vertrok, gaf de man van de Ansar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een paard om op te rijden. En gaf zijn zoon de opdracht: ga met de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam. Misschien vindt hij het moeilijk om onderweg een andere metgezel te vinden. Wat betekent dat hij mogelijk geen andere reisgenoot vindt. Breng het paard daarna ook weer terug. Na korte tijd keerde de jongen naar huis terug. Zijn vader vroeg: ik heb je met de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam gestuurd, zodat je hem op de reis kon vergezellen en zijn veiligheid kon garanderen, en zodat het paard tam bleef. Waarom ben je teruggekeerd? De jongen antwoordde: ik was gedwongen terug te keren. Toen de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam naar buiten kwam, zei hij tegen mij: ga achter me op het paard zitten. Ik antwoordde: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, ik kan zo'n gebrek aan respect niet begaan. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei toen: dan kan ik het ook niet verdragen dat jij loopt terwijl ik op het paard rijd. Of je rijdt met me mee, of je keert terug naar huis. De jongen zei: daarom vond ik het beter om naar huis terug te keren. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam reed alleen verder. Er is een overlevering waarin Hazrat Abdullah vertelt: de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam sliep eens op een rieten mat. Toen hij opstond, waren er afdrukken van de mat zichtbaar op zijn zij. We zeiden: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, sta ons toe zacht beddengoed voor u klaar te maken. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: wat heb ik met deze wereld te maken? Mijn voorbeeld in deze wereld is slechts dat van een reiziger die een tijdje in de schaduw van een boom rust en dan weer vertrekt, de boom achterlatend. In Sahih al-Bukhari is een overlevering te vinden van Hazrat Omar, die het volgende zegt: ik ben eens op bezoek geweest bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam.
Hij bevond zich in een bovenkamer en lag lang uit op een geweven mat. Er was niets tussen hem en de mat. Onder zijn hoofd lag een leren kussen gevuld met dadelpalmvezels. Bij zijn voeten lag een hoop acaciabladeren en vlak bij zijn hoofd hingen enkele onbewerkte leren huiden. Ik kon ook de afdrukken van de mat op zijn gezegende zijde zien, vanwege de harde mat waarop hij lag. Toen ik dit zag, begon ik te huilen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg: waarom huil je? Ik antwoordde: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, Khosrows en Keizer leven in grote luxe, terwijl u de boodschapper van Allah bent. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: bent u niet blij dat zij deze wereld hebben, terwijl wij het hiernamaals hebben? De beloofde Messias al-Islam zegt, terwijl hij dit voorval vertelt: zo tevreden was de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met zijn aardse bezittingen, dat Hazrat Umar hem op een bepaalde gelegenheid bezocht, terwijl hij een jongen vooruitstuurde om toestemming te vragen om binnen te komen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam lag op een mat van palmbladeren. En toen Hazrat Umar binnenkwam, ging de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam rechtop zitten. Hazrat Umar keek rond en zag dat het huis volledig leeg was, zonder enige versiering erin, alleen een zwaard dat aan een haak hing en de mat waarop hij had gelegen, de tekens waarvan in zijn gezegende rug waren gegrift. Bij het zien hiervan huilde Hazrat Umar. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg: o Umar, waarom huil je? Umar zei: Khosrows en Keizer genieten van alle gemakken en luxe van de wereld, terwijl u, die de boodschapper van Allah bent, de koning van beide werelden, in zo'n situatie leeft. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: o Umar, wat heb ik met deze wereld te maken? Ik reis er doorheen als een gewone reiziger, die op een kameel naar zijn bestemming reist, en langs de woestijnweg een boom vindt, een tijdje in de schaduw zit vanwege de felle hitte, en zodra zijn zweet nauwelijks is opgedroogd, gaat hij alweer verder. Zelfs met onbeleefde mensen toonde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam altijd de mooiste eigenschappen van zachtmoedigheid en nederigheid. Het is overgeleverd door Hazrat Abu Huraira radhiyallahu anhu dat een man naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwam om op te eisen wat hem toekwam, en dat deed op een harde en scheurende toon. De metgezellen waren hierdoor verontwaardigd, maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: laat hem met rust, want iemand aan wie iets toekomt, heeft het recht om zijn mening te uiten. Ik moet hem geven wat hem toekomt, ongeacht de omstandigheden. Hij heeft het recht om dit te uiten. Vervolgens zei hij: koop een kameel voor hem en geef die aan hem. Hij was gekomen om zijn schuld te innen, en dus kregen ze de opdracht een kameel te kopen en die aan hem te geven. De metgezellen zeiden: we konden geen kameel vinden die evenveel waard was als wat verschuldigd is. Er is slechts één van hogere waarde beschikbaar. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: koop die dan en geef hem die. Want de beste onder jullie is degene die het beste zijn schulden aflost. In veel van de conflicten die tegenwoordig ontstaan, betalen mensen zelfs het oorspronkelijke verschuldigde bedrag niet, en zullen in plaats daarvan ruzie maken en eisen dat zelfs dat wordt verminderd. Als we deze dingen maar echt zouden begrijpen, zou een groot aantal van onze geschillen dan tot een einde komen. Op dezelfde manier is nog een voorbeeld van zijn nederigheid te vinden in het verslag van de verovering van Mekka, toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de heilige moskee binnenging. Hazrat Abu Bakr kwam voor hem en bracht zijn vader mee. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem zag, zei hij: o Abu Bakr, je had deze oude man thuis moeten laten. Ik zou zelf naar hem toe zijn gegaan. Hazrat Abu Bakr zei: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, het is passender dat hij naar u komt dan dat u naar hem toe gaat. Hazrat Abu Bakr liet zijn vader plaatsnemen voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, die zijn hand over zijn borst streek en zei: aanvaard de islam en u zult vrede ervaren. En dus accepteerde Abu Quhafa de islam. Hetzelfde geldt voor zijn eenvoudige manier van leven thuis. Het wordt overgeleverd op gezag van Hazrat Hassan
dat de deuren van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor iedereen open stonden. Er stond geen portier voor zijn deur. Ook werd hem 's ochtends en 's avonds geen uitgebreide maaltijden in grote schalen geserveerd. Er werd hem geen lekker eten voorgezet. Wie de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam wilde ontmoeten, kon dat gemakkelijk doen. Hij ging op de grond zitten en legde zijn eten ook op de grond. Hij droeg eenvoudige, ruwe kleding en reed op een ezel. Hij liet anderen achter zich op zijn paard plaatsnemen en na het eten likte hij zijn vingers schoon. Wat betreft het likken van je vingers, is er een hadith in Bukhari waarin de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei dat na het eten, voordat je je handen wast, je vingers moet schoonlikken. Wat betreft deze praktijk, Hazrat Zainul Abidin Waliullah Shah Sahib heeft een notitie opgenomen in zijn commentaar op Bukhari, waarin Hazrat Sayyid Dr. Mir Muhammad Ismail Sahib zegt: het is een kwestie die door de ervaring van alle artsen is vastgelegd en is overeengekomen door alle artsen, dat er een bijzonder tastvermogen geconcentreerd is in de vingers van de menselijke hand. Als men bijvoorbeeld de zachtheid van een stof wil beoordelen, kan het alleen via de vingers worden beoordeeld, ook al is het tastvermogen in het hele lichaam aanwezig. Als men bijvoorbeeld de zachtheid met de voet zou proberen te meten, zou men niet volledig succesvol zijn. Er bestaat een specifieke elektrische eigenschap die niet alleen in de hand voorkomt, maar specifiek is voor de vingers. En de vingers hebben een speciale verbinding met het oog, wat een instrument is voor gerichte aandacht. Dit is de reden waarom degenen die zich concentreren hun blik voornamelijk richten op de vingers van het onderwerp waaraan ze werken. En zijn op deze manier in staat de invloed van mesmerisme het meest effectief uit te oefenen en daarmee hun doel te bereiken. Evenzo leveren handgemaakte medicijnen een groter voordeel op dan die welke op een andere manier zijn bereid. In onze tijd wordt alles door machines geproduceerd, maar in die tijd waren artsen en andere geneeskundigen het hier unaniem mee eens. En Dr. Ismail Sahib was zelf een hoogopgeleide chirurg en arts, en hij verklaarde dat dergelijke praktijken van groter nut zijn dan medicijnen die door machines worden bereid. Volgens hetzelfde principe geldt dat wanneer iemand met zijn vingers eet, zijn ogen blijven hangen op de vingertoppen bij elke hap die hij neemt. En dus wanneer iemand na het eten zijn vingers aflekt voordat hij ze wast of afveegt, is het duidelijk dat al het vet dat zich eraan heeft gehecht rechtstreeks naar de maag wordt getransporteerd, waardoor de functie ervan, dat wil zeggen, het spijsverteringsproces, wordt versterkt. Zodat het voedsel gemakkelijk verteerd wordt. Dit was de opvatting die artsen en zorgverleners in die tijd hadden. Of artsen het daar vandaag de dag mee eens of oneens zijn, is een andere kwestie. In ieder geval zei de heilige profeet, sallallahu alaihi wasallam, dat het nuttig is om de restjes die na het eten aan de hand kleven af te likken. De overlevering in Bukhari luidt als volgt: men moet zijn hand niet afvegen voordat hij hem zelf heeft afgelegd of voordat iemand anders hem heeft afgelegd. Sommige commentatoren hebben met betrekking tot de uitdrukking door iemand anders laten aflikken geschreven dat dit betekent dat je je bediende het moet laten likken, of iemands zoon, of iemand die het aflikken van vingers niet walgelijk zou vinden. Iemand die al gegeten heeft, heeft daar geen behoefte aan. Hij kan prima zijn eigen vingers aflikken. Commentatoren trekken soms nogal vergezochte conclusies. In elk geval is een dergelijke interpretatie ongepast en in strijd met de menselijke waardigheid, dat je iemand anders moet vragen om je vingers af te likken. Wat het redelijkerwijs kan betekenen, is de bedoeling dat iemand na het eten zijn eigen vingers aflikt om ze schoon te maken. En hij moet ook instructie geven aan degenen die onder zijn zorg en voogdij zijn, hetzelfde te doen met hun eigen vingers, zodat ook zij van die medische voordelen en andere doeleinden gebruik kunnen maken, die vervat zijn in deze richtlijnen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vond zelfs het schoonmaken en afstoffen van de moskee nooit beneden zijn waardigheid. Er bestaat tussen overlevering van Hazrat Yaqub bin Zaid dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het stof en vuil dat zich in de moskee had verzameld zou wegvegen met een stok.
Dat wil zeggen, misschien betekent het dat een doek of iets dergelijks aan het uiteinde van de stok zou worden bevestigd en hij het gebruikte om af te stoffen en schoon te maken. Hazrat Abu Huraira vertelt dat Gabriel bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zat. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar de hemel keek en een engel zag neerdalen. Gabriel zei, dit is een engel die vanaf de dag van zijn schepping tot op dit moment nog nooit eerder is afgedaald. Toen die engel neerdaalde, zei hij, O Mohammed, sallallahu alaihi wasallam, uw Heer heeft mij naar u gezonden. Allah de Almachtige vraagt of hij u nu tot koning profeet of tot dienaar profeet zal maken. Gabriel zei, O Mohammed, sallallahu alaihi wasallam, toon nederigheid voor uw Heer. Daarop zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, prima, ik zou liever als dienaar profeet worden uitgezonden. Dit was immers de ware aard van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Zelfs als Gabriel dit niet had gezegd, zou de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nog steeds hetzelfde antwoord hebben gegeven. Dit is wat hij altijd onderwees en wat hij voortdurend instrueerde. Hij leerde zijn volgelingen ook, ik ben slechts een mens, gezonden als boodschapper. Niettemin is de strekking van deze overlevering dat, wanneer een dergelijke gelegenheid zich voordeed, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam uit nederigheid verklaarde dat hij geen boodschapper met de status van een koning wilde zijn. Hij verlangde er veel eer naar om Allahs nederige dienaar te zijn, een nederig mens en zijn boodschapper. Ditzelfde principe wordt ook genoemd in onze geloofsbelijdenis. In hoeverre moet een ware moslim nederigheid betrachten? In een overlevering vertelt Hazrat Iyad bin Himar dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, voorwaar, Allah de Almachtige heeft het mij geopenbaard dat je zich zo nederig moet opstellen, dat niemand een ander kwaad doet en niemand mag over een ander opscheppen. Terwijl hij ons raad geeft, verklaart de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam, de ware dienaar van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Men dient nederigheid te betrachten. Nederigheid leren is niet moeilijk. Wat valt er in feite te leren? De mens is van nature nederig en is voor die nederigheid geschapen. Dat wil zeggen, ik heb de djinn en de mensen niet geschapen behalve opdat zij mij zouden aanbidden. Trots en arrogantie zijn beide kunstmatige eigenschappen. Als iemand deze kunstmatigheid van zich afwerpt, dan zal alleen nederigheid in zijn karakter tot uiting komen. Terwijl hij ons adviseert en de nederigheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam uitlegt, stelt de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam op een bepaalde plaats. Allah de Almachtige is barmhartig en genereus. Hij zorgt in alle opzichten voor de mens en toont hem genade. En het is juist vanwege deze genade dat hij zijn aangestelden en boodschappers uitzendt, om de mensen van de wereld te bevrijden van een zondig leven. Maar arrogantie is een zeer gevaarlijke ziekte. Het betekent geestelijke dood voor de persoon bij wie het zich ontwikkelt. Ik weet zeker dat deze ziekte erger is dan moord. Een arrogant persoon wordt de broer van Satan, want het was inderdaad arrogantie die Satan vernederde en ten gronde richtte. Daarom is het voor een gelovige een vereiste dat er geen arrogantie in hem is. Hij behoort eerder nederigheid, bescheidenheid en zachtmoedigheid te tonen. En dit is het kenmerkende karakter van Gods aangestelden. Ze bezitten een extreme mate van nederigheid en zachtmoedigheid. De profeet, mogen de vrede en zegeningen van Allah met hem zijn, bezat deze deugd, meer dan wie ook. Aan een van zijn dienaren werd gevraagd hoe de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met hem omging. Hij antwoordde dat de waarheid is dat hij mij meer heeft gediend dan ik hem. O Allah, schenk uw zegeningen aan Mohammed en aan het nageslacht van Mohammed en schenk hem vrede en voorspoed. Dit is de norm voor de hoogste moraliteit en nederigheid. En het is ook zo dat de mensen die iemand dienen, tot hun naasten behoren die altijd bij hen in de buurt zijn. Als men dus wil zien in hoeverre iemand nederig en zachtmoedig is en over geduld en verdraagzaamheid beschikt, dan kan men dat het beste bij die persoon zelf vaststellen. Sommige mannen of vrouwen zijn zo dat ze bij de geringste fout van de bediende, als er bijvoorbeeld een fout zat in de manier waarop de thee werd gezet, beginnen ze onmiddellijk de bediende verbaal te beledigen, of beginnen hem met een zweep te slaan, of als er iets te veel zout in de bouillon zat, betekent het een ramp voor de arme bedienden. De andere gelegenheid doet zich voor in hun omgang met de armen. Ze hebben geen oog voor de armen, ondanks het feit dat ze weten dat ze honger lijden en alleen maar op droog brood leven. Ze stellen hen op de proef wanneer ze hulp komen zoeken.
Wanneer een arm persoon hulp zoekt bij een rijk persoon, worden ze op dat moment daadwerkelijk aan een test onderworpen. En ware vroomheid is om in die tijd in hun behoeften te voorzien. De Almachtige God is de schepper van elk deeltje. Niemand kan met hem wedijveren. Alleen door de behandeling van de armen kan men weten hoe godvrezend of godslasterlijk iemand is. De mate van godsvrees die iemand heeft, wordt bepaald door hoe die persoon de armen behandelt, en niet hoe je met de rijken omgaat. Mogen Allah de Almachtige ons in staat stellen de weg van nederigheid te bewandelen, door de leer van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te volgen en door te handelen in overeenstemming met zijn gezegende sunnah. Na het gebed zal ik ook een begrafenisgebed in afwezigheid verrichten voor de gerespecteerde Malik Daud Mahmoud Sahib, zoon van Muhammad Ishaq Sahib, die oorspronkelijk uit Wari kwam en later in Karachi woonde. Hij is onlangs overleden, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Met de genade van Allah de Almachtige was hij een Musi. Zijn grootvader Muhammadin Sahib was een inwoner van het dorp Martanwala in het district Sialkot. In 1914 had hij de eer om de bayat af te leggen aan de hand van Hazrat Khalifatul Masih II radiyallahu anhu. Malik Daud Sahib kreeg de kans om de lokale gemeenschap te dienen als Sadr Jamaat, secretaris Maal en ook in Majlis Ansarullah. Hij laat 3 dochters en 4 zonen achter. Een van zijn zonen, Muhammad Akmal Sahib, is werkzaam als missionaris van de Jamaat in Gambia. Omdat hij in de dienstverlening werkzaam was, kon hij de begrafenis van zijn vader niet bijwonen. Zijn zoon Akmal Sahib, die missionaris is, schrijft: Mijn vader was een heel vrolijk, hartelijk en levendig persoon. Hij had een grote passie voor tabligh. Wanneer hij zijn landbouwgronden in Sindh bezocht, zocht hij naar mogelijkheden voor tabligh. Totdat er in Pakistan restrictieve wetten werden ingevoerd, droeg hij zelfs pamfletten bij zich en bleef regelmatig preken. Daardoor heeft hij een grote invloed gehad op veel mensen. Hij was buitengewoon gastvrij. Of het nu gasten van de markes waren of andere bezoekers, hij zou hen met grote gastvrijheid eren. Thuis had hij een gebedscentrum ingericht, totdat er een officieel gebedscentrum gebouwd werd, en daar zouden regelmatig gezamenlijke gebeden worden gehouden. Na het Fajrgebed reciteerde hij de heilige Koran met een luide en melodieuze stem. Mensen van andere jamaats kwamen ook naar zijn centrum om het vrijdaggebed te verrichten. Hij zei vaak dat wanneer hij naar zijn velden ging, hij in elke uithoek van zijn land vrijwillige gebeden verrichtte. En daarom zou Allah de Almachtige zijn oogst zegenen. Wat resulteerde in opbrengsten die 2 maal zo overvloedig waren als die van anderen. Evenzo wat betreft het huis dat hij in zijn dorp bouwde. Hij vertelde zijn kinderen dat hij het voorgoed aan de Jamaat wilde wijden, zodat het een Jamaatcentrum zou kunnen worden. Vervolgens heeft hij het inderdaad geschonken. Gastvrijheid was een van zijn meest opvallende kwaliteiten, naast het dienen van de mensheid, volledige gehoorzaamheid aan de Jamaat en regelmatig luisteren naar de vrijdagpreken. Mogen Allah de Almachtige hem vergeving en barmhartigheid schenken. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر